In de studio hebben we onze laatste item, onze laatste studiogast. En dat is Jacques van der Galien. Over de vogelshow een nieuwe week in Toenewerd in Tenaat. Ja, klopt. Jo ben vogelleefhebber, vogelhouder. Nieuwe week in de show in Toenewerd. Hoeveel vogels en wat voor soort vogels heb je al? Er zijn iets 184 vogels. Nou, en dat gaat van kleurkanaries tot postuurkanaries, van tropen, van zeebervinken tot goldenmadines, van valkparkieten tot lietseparkietjes. En dat zei ik, het gaat van alles nog wat hebben. Ja, hoe is het ooit bij jou begonnen, deze vogelhobby? Nou, dat zei ik een collega van hem. Ik was al vroeg een jonkje van 4, toen kreeg ik van mijn boorman doden. En zei je dat in principe altijd een beetje bleu. En toen ben ik op een gegeven moment op mezelf kom te waaien en dan zie ik je een hobby. En dan toen ben ik weer wat in de vogels begonnen. Nou, dus vroeger hiek van alles en al wat. En op een gegeven moment hiek alleen aan de standaard gaspakieten. Dat maar ik door de kop, steeds maar net de liedjes. En dan ga ik er een skofje tussenuit west. En toen ben ik een paar jaar later in de zeebervinken weer begonnen. Nou ga ik er weer een skof tussenuit west. En nu ben ik 3 jaar in weer begonnen. Want het bloot altijd kribbelen. Ja. Het is gewoon een mooie hobby. Wat is er zo mooi om het omgaan met de vogeltjes? En het uitbreden van eikers. Het is het samen zetten van de koppeltjes. Ze moeten goed in conditie wezen. Ze moeten goed balkwonnen passen. Je kan net van alles maar balkwonnen gooien. Nou, en dan op een gegeven moment komt het aaien. Nou, dan ben je alweer eens keren van bezig bevruchten, ja of nee. Nou, en dan op een gegeven moment komt het jonge spul na 18, 19 dagen komt het uit. Nou, en dan wordt het 5, 6 weken. En dan komen ze uit de blokjes wij. En dan gaan ze in de kou zitten. Nou, en dan hoopt dat het een beetje een mooi vogel is van de tentoonstelling. Ja. En dat is dus in principe een hele dag, maar dat is regelmatig op een dag mee bezig. Ja, en je bent de oren met dwalen. Je bent de oren met dwalen. Hoe is het resultaat van heel oude periodes echt mooie prijzen doen? Ik ga in het verleden, dat wie ik bij de gaspakieten wie ik topkweker op een gegeven ogenblik. En toen ben ik er dus tussenuit gegaan. Toen ben ik op een gegeven moment weer in de zeebervinken belonen. En daar had ik bondskruisen op de Friese kampioenschappen. En dat is in principe het heest haalbare in die vogelsoort aan. En nu ben ik dus weer begonnen. Dus ik ben over aan het bouwen om een nijspul. Ja, is er een groot verschil tussen de graspakiet en de zebravinkjes? Ja, gaspakiet is wat dat betreft wat zinniger om mee te kweken. Zebrafink is wat makkelijker. Het zit meer, het is gauwer in conditie. Dus dan ga je gauwer dat je resultaat hebt. En de gaspakiet is altijd, het is een beetje zinniger. Ja. Hoeveel jeugd doet er eigenlijk mooi mee? Maar op dit moment hebben we 3 tot 4 jeugdleden. Nou, en wat ik begrepen had, ben er 24 inzendingen van de jeugd. Ja. Dus dat is op zich een mooi aantal vogels voor. En na je week de show, Vreet de Jonge, eerst 2 uur tussen 8 en 10 uur. Dan hebben we de evening. Ja. De evening, er komt echt een jury natuurlijk om de vogels te beoordelen. Ja, bij mij, toen zit een beetje om jouw te beginnen we de zaal op te bouwen. En dan komen de stellingen er al hierin. En dan de jongens tussen 6 en 8 kunnen de leden en de subleden kunnen dan de vogels inbrengen. En dan controleren we ze al hier dat ze een beetje goed erbij zitten, dat ze net ziek zijn en wat dan ook. Nou, en dan de maanden om 9 uur begint de keuring. Dan ben we de mannen 15 inclusief keurmeesters. Brengen we dan de vogels heen. En dan tussen de midden de maatje het eten kleer voor de keurmeesters. Dan krijgen ze soep en weet ik veel, je broodjes met warm vlees en grote zalm en alles. En dan worden die keurbriefjes al hier inleveren bij de secretariaat. Ja. En dan wordt het spul al hier op in de catalogus gezet, zeg maar. En dan moet het uitprint worden. Dan gaan de meesten, die jongens die er binnen, die gaan naar het huis. En dan jongens om 8 uur hebben we de opening. En dat begint meestal feestelijk met een stukje oranjekoek en een bak koffie. En een preekje van de voorzitter. En dan gaan we los. Hij nou al bij de zebravinkjes nou al een kans hebben op een prijs? Ik ga nog zo'n gaspakieten. Ik denk wel dat er 1 of 2 bij zitten die een prijs kunnen kennen. Ja. Ja. En waarom zucht dat? Nou ja, dus ze moeten goed van formaat wezen, de kop moet goed wezen. En verleden keer, kijk maar, die zie ik net in de prijs, maar die beginnen krijgt weer. Dus je moet de standaard een beetje opbouwen. Maar ik denk wel dat ik dit hier wel 1 of 2 prijsjes maar in je hoes nemen kan. Tenminste, dat hoop ik dan. Ja, want hoeveel uren best per week dan de gemeente Waanden? Ik denk dat ik wel tussen het 10 en de 14 uur in het hok bezig ben, ja.
En voeren, skiënmaatje, ja, wetriaan en zulke soort dingen, ringje. ja, het is een hobby die is bloot. Voor mij wel, ja. Het komt altijd weer om. Ik kom best echt even uit west. Ja. Ja, dit is de tweede keer dat ik weer begonnen ben, dus dat zei Het bloot kriebelen. Ja. Nou ja, en dan had je een voordeel, dan had je het thuis. Dan hoest het huis net uit. De meesten ik net. En hoe zit het met de kosten? Is het een dure hobby? Dat is kijk bij jezelf willen. Ja. Er zijn meesten die jou draaien voor jou 100 van een gaspakket uit of van een orenvogel. Maar zo gek doe ik het net. Handelstek in die gaspakketten. Er is wel eens iemand dat vregen de kist hartstikke gewoon spul te keep. Nou ja, op een gegeven ogenblik dat er wat te vol is, ja, dan zit het dan naar de hand te brengen. Maar dat gaat net maar, bij mij net maar de meesten. Nee. Ik zoek succes na je weken. Ja, in het Waardhuis Tunenweert. Ja. Met in gaspakketten en hopelijk winst een mooie prijs. Wat is de prijs trouwens? Dat zijn bekers. Bekers of geldprijzen, dat kijk, was het zelfworst. Ja. Ja. Succes en fijn dat je wat vertellen woest over de volgende Nijweken, Tunenweert, Vreed en Sneun. En mensen kennen vergeet naar het Waardhuis staan. Intree is gratis. Er ben wel eens een lietse verlatting erbij. Maar voor de rest is het gewoon gratis intree. En ik hoop dat er heel wat mensen langskomen volgende week. Dank u wel, Jacques van der Galen.